Beste kijkers van Omroep Krijtland, fijn dat u weer kijkt. De medewerkers van Omroep Krijtland verzorgen voor u deze week de volgende items. 20 jaar Moesaqua, Kleine Kwalen, 750 jaar wielree en terug in der tijd. Zwemt u graag en houdt u van chocomel? Let er nu goed op. Bij de eerste dag dat het buitenbad van Moesaqua open gaat, krijgen de eerste 20 bezoekers een menu en een warme chocomel aangeboden. Houd de weerberichten en de site van Moesaqua dus goed in de gaten. Moesaqua viert een feestje. Het 20-jarige bestaansfeest duurde de hele maand april. Zo was er op de eerste dag dat het buitenbad openging een spetterende verrassing. De eerste 20 bezoekers die helemaal kopje onder gingen in het koude bad, kregen een gratis menu en een warme chocomel binnen. Zo slecht salaris dat we dit soort acties moeten doen. Om een muntje. Hamburgers, maar toch denk ik. Zwemmen op je buik, zwemmen op je rug. Gauw naar de overkant en weer terug. Oh la la. Hij kan dan meteen naar voren. Ja, goed. Oké. Niet te doen. Ik weet het niet meer. Iedereen, hè, kom. Zo, en nu de badmeester. Ja. Deed hij een portofoon op? Ja, zeker. Hallo, Je komt er allemaal niet in de spuis, hè? Nee, dankjewel. Allemaal niet in de spuis. Dankjewel dat ik maak je fout. Ja, dankjewel. Een foto maken. Op zondag 13 mei aanstaande wordt in wielree in het kader van het 750-jarige parochiefeest een jeugdmis opgedragen. Organiserende comitéleden geven uitleg. In Wilder hebben ze het er maar druk met. Nee, ik bedoel aan de andere kant van de Brouweriestraat, in en rond de kerk. De parochie bestaat 750 jaar en dat wordt uitgebreid gevierd. Ik vraag aan Jan Nix van de werkgroep Vieringen wie druk hij ermee is. Ja, ontzettend druk moet ik zeggen. De openingsviering hebben we achter de rug. En daar kijken we met heel veel trots en ook plezier op terug.
En het nieuwe wat zit aan te komen is eigenlijk de jongerenmis 13 mei. Een niet onbelangrijke doelgroep natuurlijk voor ons. En dat gij ze niet alleen doen, dan hebben ze ook lui die dich daarbij helpen, hè? Absoluut. Nou, ik wil in ieder geval de werkgroep niet onvermeld laten. Ik heb een tweetal dames die verduntig gezamenlijk, die daar heel veel werk in verzat hebben. Dat is Marie-Therese Schoonbrood, Juliette Pieters en ondergetekende. Maar vooral gedacht voor de doelgroep jeugd, om daar ook jeugd in te betrekken. En zo zijn we op zoek gegaan naar mensen die ons daarin kunnen helpen. En we zijn terechtgekomen bij Benoit Egge, die op muzikaal gebied ontzettend veel wet kent. En dan hebben we gevraagd of hij ons wil ondersteunen. Nou, dan ga ik er Benoit eens vragen. Benoit, in welke opzicht kent zich de werkgroep ondersteunen? Nou, in het opzicht dat we de mis muzikaal gaan opluisteren. Daar heb ik veel verschillende mensen voor benaderd, waaronder de jeugdharmonie. Zij gaan een ensemble vormen en instrumentale muziek brengen tijdens de mis. Verder heb ik hier Janine Lemmens gevraagd. Zij is een zangeres en zij gaat samen met mij ook een aantal nummers zingen. Verder is ook nog een trompetist bij betrokken, dus het wordt heel gevarieerd. Ja, Janine, wat ga je ze allemaal brengen? Ik ga 2 klassieke nummers zingen en 2 moderne nummers. Dus ik heb er wel heel erg veel zin in om het te doen. Ja. Guur Juus van der Jan, het is een jongerenmis, de doelgroep is de jeugd. En hoe ga je die klassieke muziek ten gehore brengen? Denk je dat dat aankomt? Ik mag het hopen van wel, want ik ben er wel erg van overtuigd dat jongeren ook naar klassieke muziek, dat het heel schoon is. En om ze daar ook in aanraking mee te laten komen. Het zijn ook bekende nummers, dus het zijn geen onbekende klassieke nummers. Dus de lui zullen het allemaal kennen. Ja. Jan, kom ik het kort erbij. Die jeugd wat ze in de kerk wil hebben, kunnen die ook actief meedoen? Ja, we starten de mis, om het heel kort samen te vatten, met een Gertrudespel. Daar hebben we de kinderen van de basisschool voor benaderd. Daar hebben zich een heleboel kinderen al opgegeven, maar voor kinderen nog heel veel gebroken. Dus ik zou een oproep willen doen aan al die kinderen om zich toch nog op te geven daarvoor, want het is echt heel de moeite waard om te komen en er ook in mee te doen. Verder hebben de kinderen natuurlijk ook een actieve rol in de voorbeden, in de lezingen en dergelijke. En uiteraard in de samenzang. Ja, Jan, er is eigenlijk nog iets speciaals op die dag, hè? Ja, het is toeval. Het is niet zo gepland geweest, maar de toevalligheid heeft gevoerd dat op die dag ook moederdag is. Dus wat dat betreft hoop ik dat zowel de moeders als ook alle kinderen in de kerk aanwezig zijn. En voor de moeders die naar de brunch gaan, maar dat zal straks nog uitgelegd worden, is er zeker nog een speciale verrassing. Maar ik hoop in ieder geval dat voor zowel de kinderen, maar ook de moeders, allemaal in de kerk mogen begroeten op 13 mei. Dat zou geweldig zijn. Inderdaad, ja, dat is een toevallige samenloop. Hè. Maar u voor verrassingen gekald, Benoit, hebt ze ook nog een verrassing, hè? Er is inderdaad nog een verrassing op het eind van de mis. De jeugdviering wordt op een bijzondere manier verbonden met de brunch die na afloop van de mis gaat plaatsvinden. Hoe dat gaat gebeuren is nog een verrassing, maar het is een bijzondere manier. Anjo Steins Bodelier, PR-groep. Zeg ik dat goed zo? Ja, dat is ze prima. Ik ben samen met Judith Eurlings voor het logo heeft ontworpen. Zijn voor de PR-groep en voor proberen om al onze evenementen zo goed mogelijk naar buiten te brengen. Dat doet er goed, want ik zie alleen maar chique logo's en een prachtige website. Je zit trouwens ook op Twitter, hè? We zijn sinds kort op Twitter en op Facebook. En vooral nu voor die jongerenviering is het heel erg belangrijk. Dus we willen jongeren ook oproepen, Twitter en Facebook met ons. En laat ons vooral weten of ze komt. En nu zit voor meteen in de doelgroep hoe we het vandaag over willen hebben. Hè? En we hebben dan van der Jan gehuurd. Ze zijn bezig met een jeugdmis, een jongerenmis. Maar daarna is een brunch. Daar kan zich met over vertellen, denk ik. Dat klopt. De brunch is op het terrein van de Brandbierbrouwerij. We hebben daar plek voor 250 volwassenen en 100 kinderen. Maar ook daarbij is er een uitgebreid kinderprogramma. De kinderen kunnen geschminkt worden. Ze kregen poffertjes, ze kregen tosties, ze kregen knakworstjes met brood. Verder gaan ze samen met Mieke Horsmans, is een kunstenares uit Gulpen, gaan ze een chalerie maken met vriendjes, vriendinnetjes en noem maar op. Er is een heel programma en uiteindelijk is er nog een ballonnenwedstrijd voor de kinderen. Is die brunch alleen maar voor inwoners van Wielder? Nee, die brunch is niet alleen voor inwoners van Wielder. We hebben zelfs de mogelijkheid om van 250 nog uit te breiden en zelfs nog de tafels
aan de stoel op de straat te gaan zitten. Dus ook dat ken nog. Maar er hoort nou ook het van muziek bij. Ik heb juist gehoord in de mes waar al heel veel muziek. Heb je daar ook aan gedacht? We hebben er ook aan gedacht, er is teken zingen. Dus vooral de mensen die goed kunnen zingen. En we hebben natuurlijk een fantastisch koor wat we in de openingsviering hebben gehad. Nou, ik denk als ze eens beginnen te zingen, dat het teken zingen vanzelf tot stand komt. Ik kreeg nu wel zin om te komen brunchen. Ja, ik ook. Dus welkom. Wat hebben we toch maar druk in Wielder, Benoit. Maar verzuimt er nog lang niet, hè? Nee, absoluut niet. Want 24 juni is Kidskunst. Dat wil zeggen dat de kinderen van de basisschool hun kunstwerken gaan vertonen in het kader van het jubileumjaar. En wat nog meer, Anjo? 20 en 27 juli orgelconcerten in de Gertrudeskerk. En 15 augustus een ouderenactiviteit voor de ouderen van Wielrij. En ook dan is het nog niet gedaan, Jan? Absoluut niet, want 7 oktober dan hebben we Kerkenpad, waarin heel veel parochies hun kerken openstellen, hè, dat mensen die kunnen gaan bezichtigen. En de wandelclub van Wielrij speelt er ook een heel grote rol in, want die zorgen dat vanuit de kern Wielrij ontzettend veel wandelingen uitgezet werden naar die kerken die hun deuren dan openen op die dagen. Gertrudes 750 gehuurde, dames en heren. Een hartstikke leuke manifestatie. Heel veel te doen voor elk wat wils. Kijk op de site, op Facebook hebben we gehuurd of op Twitter. En zit welkom in Wielder. Deze week in Terug in der Tijd. Hoe was het leven in de Limburgse boerderijen in de jaren 40 en wat is er sindsdien veranderd? Een stukje vaderland, in het uiterste zuiden aan twee kanten ingesloten door België en aan één zijde door Duitsland, is heel anders gevormd dan het vlakke Noord-Nederland. De bodem is van een geheel andere samenstelling. Het is heuvelachtig, zoals in geen andere streek. De bodem bestaat voornamelijk uit las en kalk, die beide samen, of elk apart, de plantengroei een heel ander karakter geven dan elders. Zuid-Limburg. Wanneer de zomer in aantocht is, trekken de Limburgers naar oud gebruik, ingetogen en eerbiedig achter het heilig sacrament en vragen in uiterste ootmoed dat hun schepper zijn zegen aan hun arbeid en aan hun land zal willen schenken. Langs de dorpswegen, in de weilanden en de velden vindt men dan hun woningen liggen als stijlvolle bouwwerkjes, dikwijls van zeer eenvoudige structuur. En de bewoners doen door hun fleurigheid denken aan bloemen die de woningen stofferen. Leufkens wordt vooral geïnteresseerd in vakwerkboerderijen. Een van die boerderijen die hier gefilmd heeft, en dat heb je kunnen zien, dat is Hoeve Spetses hier in Mechelen. Koen Egge, bouw- en cultuurhistoricus, kun je ons gaan vertellen over die Limburgse boerderijen.
Je zit actief in het behoud van ons agrarisch erfgoed. Ja. Kunt je vooraleerst uitleggen wat ermee bedoeld wordt, agrarisch erfgoed? Eigenlijk alles wat te maken heeft met boerderijenboe en wat daar dan ruime zin bij werd. Dus ook schuren, stelkes, puthuisjes, bakkes, alles wat ermee te maken heeft. Omdat een boerderij natuurlijk ook meer besteedt als alleen maar een schuur, een stal en een huis. Hè. En tellen dan alle boerderijen met? In een inventarisatie die we jaren geleden vanuit de Boerderijenstichting Limburg hebben gemaakt, hebben ze voor alles gekwikscand wie dat tegenwoordig heeft, tot 1950. En dat waren er toen, maar dan heb ik het over 2002, in gans Limburg nog een 10.000. Maar dat zijn niet volgens mij alleen maar materiële zaken die belangrijk zijn? Nee. We hebben een open oog voor alle gebruiken die er omheen zijn. En per saldo natuurlijk het landbouwgebruik, hè? Dus, of het landgebruik. Dus enorme wisselingen. Ik ga vanmiddag beginnen met zwaapstoken. Dan heb ze de hoagstamfruit. En dat hoogstam dat kwam eigenlijk pas rond 88 massaal op. Omdat er toen vanuit het Roergebied en het Luxe Bekken veel vraag was. Er zijn een totale verandering van het landschap teweeggebracht. En de sloop na 1950, 60 van een hoop van die bomen natuurlijk ook weer. Hè? En zo verandert het landschap constant. Nou, zie vroeger veel kiasmekerieën. Niks meer van over. Dat wisselt heel erg. Als er iets dynamisch is, zeg ik altijd, is het het platteland. Ook in de bebouwing. Als ik als bouwhistoricus kijk naar een gemiddeld pand in Maastricht bijvoorbeeld, dan is daar minder aan gebeurd, diks, dan aan een pand op het platteland. Want daar wordt telkens weer aangepast aan de functie. Met splitsen van gebouwen, dat was er nog dekshuis en weer nu boerdeneven enzovoort. Dus zelfs als je oude kaarten even inlegt, dat gehuchten aan het wandelen zijn. Dat is wel fantastisch. Meneer Slenter, hier zit er bewoner hier van de Spetseshoeve. De lui die voor u op de film van Leufkes gezien hebben, dat is uw pap en mam, hè? Dat wordt de pap en mam bij mij, ja. Die houden hier een boerderie? Oh, voor een boerderie, ja. En voorzien dat er pap met zo'n groot boerenpeet langs gewoon dicht door het land met bewerken? Dicht door het land met bewerken, ja, toch voor de eerste manier van het land bewerken. Wat wordt het voor een boerderie? Wat wordt het voor een soort bedrijf? Een gemengd bedrijf. Het worden koeien, kippen, varkens, een gemengd bedrijf dus. Wie zou dat vroeger verhaal eigenlijk zo zijn? Het had een bepaalde, waarde, zo'n boog. Ja. Emotionele waarde hebben we het dan ook, ja. Je zegt, er ging in eerste instantie tot 1950. Dan wil ik ook graag weten, wie weet gaat je terug of wie weet zit je terug kunnen gaan? Zoiets als wat ze vindt. Als ik als bouwhistoricus losgelaten word op een pand, dan kom ik vanzelf ook tot dateringen. Het oudste wat ik nu heb is midden 16e eeuw. Dus in Kottersen nog een heel mooi 16e eeuws pand gevonden. Dankzij de dynamiek is dat gans ingeboet geraakt. En als ze nu eens analyseren, dan vindt ze dus als kern een prachtig 16e eeuws vakwerkhuis. De 16e eeuwse boerderie die kon eigen bedoeld, vingen voor in Kottersen en is onderdeel van groepsaccommodatie Hoeve ten Bos. Ja, het vakwerk, dus de steunberen, die zijn aan de kant dus naar boven toe, naar het midden gericht. En bij deze kant is dat net anders. Normaal is dat symmetrisch. En vanwege de plaatsing van de vensters zitten hij de schragen in de balken zodat ze beneden samenkomen. De datering van de oudheid van het gebouw is bijvoorbeeld af te leiden aan deze balk.
Is dus in een later stadium is hij bekleed geweest, vandaar dat ze die verbindende negeltjes is. Maar hier is ze dus een heel mooie kral, die eigenlijk teken had, dus vroeger voornaam hoes is geweest. En dat duidt dus ook dat het uit de 15e eeuw is. Als het overigens is, dat is van middeleeuwse paringstekens. En dan ook, hoe ook eigenlijk uit af te leiden is dat de leeftijd heel erg oud is. Op die plek zit een timmermansteken. En dat bestaat uit 3 strepen en een kruisje. Dat ving voor hij ook. En dan zie je hij dat dus hier de balken overheen lopen. En dat is ook gebruikelijk eigenlijk voor de 15e eeuw. En eigenaar Paul Fransen is van plan om deze hier op boerderie op een verantwoorde manier te restaureren. En wie is het om in zo'n oud, of beter gezegd, wie is het om met zo'n oud gebouw te leven? Je zou eens toch waarderen, de oude dingen, de oude cultuur allemaal. Dus een onderhoud ervan. Want je hebt natuurlijk meer onderhoud, neem ik aan. Toch vullen met de bijhels vult er reuze met. Als je regelmatig bijhels. Want je moet regelmatig met er wit kwaas en met er zwart kwaas. En pliesteren af en toe, hè. Bijpliesteren en schilderen, ja. Die balken die worden vroeger met taar zwart gemaakt, maar ik denk qua milieu en zo wordt het immer lastiger, hè? De kiest oude taar kiest niet meer, nu tegenwoordig werd de gries oude taar, of de nieuwe taar met gries, dat blijft niet zwart. Ja. En het witsel, wie doet je dat? Kalk en dat mengen, gebluste kalk mengen en dat kun je schilderen. En dat is water, wel, ja. Ja. Wie heeft het hier in Limburg tot nu toe gedaan met ons culturele erfgoed? Als ik heel eerlijk moet zeggen, matig. Er is zeker in de jaren 70 rigoureus kapot gemaakt. Onherstelbaar gerestaureerd noemen we dat in vakkringen. Dat is minder, maar er gebeuren nog wel. Is er een bepaalde periode geweest dat dat... Ja, met name de jaren 70. Toen waren er opeens een enorme hoos in restauraties. Dat is vuil fout gegaan toen. Er gaat nog wel regelmatig het fout, met die voorbeelden zal ik niet nemen. Maar het is jammer, want daarmee vernietigt ze de driedimensionale archief. Hè, want zo beschouw ik het dan. Hè. Is dat het kenmerken van een Limburg, vakwerk en leem? Nou, één van de. Wat is nog meer? Wat kennen we nog meer? De andere zijn natuurlijk het gebruik van natuurlijke bouwmaterialen. En die hebben we hier in een ongelooflijke hoeveelheid gehad. Mergel is het meest voor de hand liggend. Maar zeker als je hier in de streek kijkt. Daar hebben ze kwartsiet van Epe, daar hebben ze Devonische zandsteen uit terziet en kolenzandsteen, neem het maar allemaal op. Nievelsteiner zandsteen. Het zijn allemaal materialen die gebruikt zijn, omdat ze direct in de omgeving voorkomen. Dus het wordt op zo kort mogelijke afstand wordt materiaal verzameld om te boeren. En daar passen die dingen. Als je hier boven op Bommerig het eerste bakkersgeest kijken, dat is de meest fantastische catalogus van streek-eigen materialen. Ja, en moest kijken wie fantastisch dat denken deed. Hè. En dan staat er wel hier dat venstertje wat vroeger dat film zitten, maar het is kapot zenig. Wie kent dat? Het is voor een uur jaar, als het ooit met voetbal is, dat kapot gestoord op ongeluk. Met gemak ben je dat gedaan, hè? Ik heb het gedaan met de zwager, helaas. En dit is wel een plek geworden. Maar het zit niet meer in de venster zelf? Nee. Weet je wat het voorstelt? Het zou het wapen van de familie Slenter zijn, familiewapen.
En wat zijn uw plannen verder met het huis? Het is gewoon onderhouden, dus en proberen aan dezelfde stand te houden. Ja. En durf jij van de rest van de familie? Ik hoop dat ik kan overdragen in deze staat. Ja. Ja. Oké, in ieder geval bedankt dat we bij de gast mochten zien. Natuurlijk uniek om dan in een boerderij te zijn die ook in een filmvuur kunnen. Ja. Dankjewel. Alsjeblieft. Dit was het voor deze keer. Heeft u de uitzending gemist? Helemaal niet erg. U kunt deze terugkijken op www.omroepkrijtland.nl. Adieu!